Snip, Snap, Snoen. Een verhaal geschreven en verteld door Tineke Boelsema. Kees. Mijn man fietst niet graag. Hij is een mooi weerfietser. Hang blootjes stil aan bomen, dan willen nog wel eens in deze contrain naar de rit gaan. Zik om huiljoor staat zijn fiets in schuren. En om en bij de zomervakantie krijgt ineens de riddel in het gat en holt zijn fietsen van staal. Fietsen wordt overstupt en bannen verzaaien van genoeg wind en gaat aan trein voor de fietsvaardoogse in Assen. Mijn man heb ik eindelijk zo wiet gekregen dat hij hier aan met doet. En zo fietst hij met groot plezier 4 dagen 40 kilometer. En dat komt vooral omdat er onderwegens veel in Durpen te down is. Zo hebben ze door boerderijen dat je pruimen laten van hun zelfgemakte producten. En dan kan het wel eens gebeuren dat je 's morgens om 10 uur achter de boer nat verkoord zitten en dan nog de 30 kilometer dat je nog rijden mouten met huilen zware benen overleggen. Muldens en kerken kun je bekijken en alle ambachtsmaken en vlooien maken in Durpen overstruinen. Ja, er is veel te doen onderwegens. Maar wie hem ook eens een jaar had dat het weer ons tegen zat. 4 dagen fietsen met regen. Regen, regen en nog eens regen. De regenpakken kwamen touw nooit uit. 4 dagen over zijn. Pomp maar verzoeken. Verstand op 0. Nergens was er wat te doen. Alles verregend. Ja, en dan moet je er zelf maar wat van maken. Gelukkig fietsten we dat jaar samen de 4 dagen met Kees en zijn vrouw Mina, een neef van mijn man. Met Kees viel er altijd wel wat te lagen en dat maakt het fietsen in de stromende regen wat drooglijker. Kees had de tweede dag al na de regenpak aangetrokken, denn die handen was zo lekker als een Theems. Maar het was geen gewoon regenpak waar er nou druig. Het was zijn oude oliepak die hij vroeger in zijn melkrieders die drogen haar. Trots luip hij door wat stief in te pronken. Maar Kees vergaat één ding. Het pak was veel stugger en lompender als zijn gewone regenpak en kon door de deur nooit meer alleen op zijn fietsen komen. Mijn man en ik moesten hem doorbij helpen en hielden zijn fietsen dan wat schuif, zodat hij, ondersteund door zijn vrouw Mina, op zijn fietsen klimmen kon. We trokken dan de fietsen met Kees weer rechtop, gaven hem een zetje en hij fietste onder vogelach van omstanders en van ons natuurlijk voort. Wel kon hij zonder hulp van fietsen komen. Hij had zich aanleerd om naar een boomke te rijden, die ze dan vast te griepen en door tegen aan tot stilstand te komen. Kees zette den eenvoud op de grond, luid fietsen schuif zakken totdat deze op de grond lag en stapte zo overzien op de grond liggende fiets in. Dit ging al goud, totdat tijdens een rit naar een sanitaire stoploodse hem dat miskulde. We reden op een zeker moment met zijn vaar nergens in het bos. En Kees zei dat de even de boksen moest. Hij zou wat voor u rijden en ergens Noors fietspad om ons wachten, zodat we hem weer op fietsen zetten konden. Zo zegt, zo doen. Kees gaf wat meer gas op de kedde en reed weer uit. We reden wat langzamer, zodat er wat meer tijd had om uit de boksem te gaan. En zo fietsten we kalm weer. Maar wel wie ook later zagen, geen Kees. Maar in één hoorden we hem roepen. Hé jongens, hier ben ik! Al 3 keken we achterom me en zagen Kees door zijn boomke in de dreuge sloot liggen met zijn fietsen bovenop hem. En hij kon zich nooit meer verruilen. We schrokken ons dood en sprongen al 3 tegelijks van fietsen af. Hij had zich gelukkig nooit zeer doen en met ons draaien hebben we hem toen maar weer op de benen gezet. Kees vertelde dat er nog een boomke gereden was omdat hij van fietsen af wou. Hij had het boomke vastgriepen wild, maar ja, had de noos grepen en was zo op kop in de dreuge sloot reden. Toen had hij dus in stugge oliepak geen kaart meer opkend en hij zich stilhouden achter het hoge gras voor fietsers die voorbij reden. Hij had zich rutschoomd. Ja, en toen hadden we wachten dat wie voorbij kwam. Nou, door stonden. Wietbeins in zijn oliepak. Zijn arms hong wat van zijn lichaam af, kreeg over 2 emmers met watterdruig en luip zo als een houten kloos naar zijn fietsen. Onder vogelach hebben we hem nog gevraagd of hij nog uit de boksen moest, maar van schrik huifde hij niet meer. Kees, wij weer op fietsen zet, Mina gaf hem weer een drukker en door gingen weer in.
We stapten ook op fietsen en reden volgzaam achter Kees aan, die weer keersrecht op fietsen zat. Zo reden we de laatste kilometers van die dag achter elkaar aan over de smalle bospoortjes. Veel wuiden nooit meer zegt. Elks was verzonken in zijn eigen gedachten. En hoopten voor de volgende dag dat het een dreuge dag worden zal.